Wauw. Schat, je hebt gelijk. Kirpelani hun nieuwe website is nu nog makkelijker. Ik ben letterlijk de hele dag erop. Onze website is vernieuwd, so click it anywhere or anytime. Hallo, goedemiddag. Goedendag, spreek met de driver van Kirpelani. Hey, we staan bij u voor de deur. Click it anywhere, anytime. Troy, ben nog steeds bezig? Oh, sorry. Goeiedag en welkom bij een nieuwe aflevering van Q-Time. Vandaag praten we met Ulrich Stuart. Hij heeft een product gemaakt, Stew. We gaan kennis maken met wat coronatijd deze jonge Surinamer heeft gebracht. What we need is a little Q-Time. Goeiedag, Ulrich Stuart. We gaan kennis maken met jou en je hebt een zeer interessant beeld voor ons voorbereid. Hoe gaat het met je? Zo, om eerlijk te zijn, het gaat wel goed. Ja? Ja, het gaat goed. Het gaat goed. Aha. Oké. Kort en bondig, En- gelukkig. Je zit daar met een pan Yes. en een blender en een fles. En op die fles zie ik een label met Yes. pannenkoeken. Vertel ons een beetje over jezelf en over waarom je op deze manier in beeld bent. Dit is een heel goede setting voor mij om eigenlijk een product te presenteren. Voor mezelf gesproken. Ik ben werkzaam bij McDonald's. Ik ben management trainee. En daar heb ik goede communicatievaardigheden en voedselveiligheidsstandaarden kunnen leren. En met de informatie heb ik dan een product kunnen ontwikkelen die bereid is. En ja, dus tijdens die total lockdown die is aangelast van 2 weken, want we waren 2 weken lang een total lockdown, was er eigenlijk niks te doen thuis. Ik was gewoon die lag op het internet en was eigenlijk niks bijzonders. Dus ik ben op den duur gaan planten aan de overkant, want we hebben een berm naast de Magenta kanaalweg. Dan kan je lekker planten. Ik ben cassava gaan planten en ik heb wel veel kennis daarvan. En ja, in de avonduren was er dan niks te doen. Dus ik ben een beetje op het net gaan researchen, kijken wat voor leuke dingen er zijn. Op den duur kwam ik op het idee om eigenlijk zelf ook pannenkoeken te bakken en te verkopen. Ik zag van, hey, iedereen doet dat al, is een beetje niet zo interessant voor mij. Dus ik dacht van oké, als iedereen bakt, ga ik dan het beslag verkopen. En ik ben dan zo begonnen. Ik ben eerst gaan testen, gaan kijken in winkels, als er al op bestaande producten zijn, zo te zien wel. Maar wat ik hier heb is een vloeibare versie. Want Koopmans is een grote fabriek nu. En die verkopen al pannenkoekenmix in flessen, maar dat is een poederversie. Dus jij moet eigenlijk nog melk toevoegen of water. Maar in dit product hoef je niets toe te voegen. Alleen wat ik niet heb gedaan bij dit product is dat ik geen eieren in heb ingewerkt. Omdat eieren eigenlijk het proces makkelijk vernietigen. En eieren kunnen soms, het is een rauw product, dus het kan salmonella bacteriën hebben. Ja, maakt het product kan wat, zorgen voor wat voedselvergiftiging. gevoeliger, hè? Ja. Jawel, Ja. yes. En dat kan zorgen voor voedselvergiftiging. Mooi. Dus, Dus kijk wat corona je allemaal heeft opgeleverd. Ongelooflijk. Oké, dus nu maak jij in de Ja. afgelopen paar maanden heb je gewoon een product ontwikkeld van helemaal niets naar je gaat Ja. nu pannenkoeken mix ready, helemaal ready, niks toe te voegen, verkopen. Oké. Ja. Vertel me een beetje hoe je door het proces bent gegaan. Als je dus inderdaad voedsel gaat bereiden, dan heeft het met hygiëne te maken en ook met regels waaraan je moet houden voor voedselveiligheid. Wat komt daar allemaal bij kijken? Want Ja. moet je geen toestemming en vergunningen en dergelijke hebben? Hoe gaat dat? Ik ben gewoon thuis begonnen. En zoals ik het al zei, ken ik de voedselveiligheidsstandaarden. En van thuis uit ben ik dan begonnen. Maar ik ga
ga heel snel naar de biologie moeten stappen, zodat ze dit product eigenlijk kunnen verifiëren. Ja. En ja, ik heb een vergunning nodig, want dit product moet dan heel snel als mogelijk in de winkels komen te staan. Want een heleboel mensen op social media vragen waar is dit product te kopen. Oké, maar je maakt het product wel al zodanig dat het kan worden verkocht aan de mensen die je via social media bereikt, of vrienden en familie en kennissen. Ja. Dus ze kunnen het wel al bij jou kopen, zeg maar. Jawel, dat is wel zo. Oké, je hebt net een vergelijking genoemd met een bestaand product, hè? Maar op wat voor basis is jouw product gemaakt? Water of melk? Wordt met melk gemaakt. Met melk. Dus ook daar is er toch wel een bepaalde houdbaarheid aan. Jawel. Ja, oké. En ik hoe ben gebruik je... momenteel... Ja, ga je gang? Nee, jij zei je gebruikt momenteel. Ga je gang? Ik gebruik melk van... even... Ik ga even niet op de naam komen, maar ik ga het zo even doorgeven. Dat hoeft ook niet hoor. Nee, Anders maak je reclame voor iemand anders. Dus misschien wil je dat niet. Dat is niet zo'n probleem. Ja, oké. Jouw product is dus gebaseerd op melk. En je zorgt er wel voor dat inderdaad je ook wel met houdbaarheid en dergelijke bederf ook wel rekening houdt, neem ik aan. Jawel. Oké. Even een vraag, Ulrich, want je hebt in het begin verteld dat je cassave plant. Maar wat hebben die cassave-plantjes te maken met dit product? Dus de cassave-plantjes hebben niks te maken met dit product. Het was gewoon een bezigheid van dat. Dus dat was de oplossing op dat moment. En later in de avond ben ik gaan kijken, maar ja, op die manier, ja. Oké, dus ik denk misschien gebruik je die cassave als ingrediënt voor je pannenkoeken. Maar vertel me, wat maakt jouw product of wat maken jouw pannenkoeken zo bijzonder? Waarom zijn ze lekkerder en beter dan andere? Verkoop het voor ons, laten we horen. Oh, laat maar zien. Ja, iedereen weet ongeveer wat je nodig moet hebben om pannenkoeken beslag te maken. Ja. Maar niet ieder weet het lekker te maken. En dat heb ik vroegtijdig kunnen ontdekken. En ben dan bij verschillende mensen die pannenkoek verkopen, gaan kijken van hoe proeft dit, hoe smaakt dit, wat ga ik anders doen. Ja. En op basis daarvan heb ik mijn eigen recept ontwikkeld. En ik heb wel al voor een aantal mensen verkocht. En niemand klaagt over de smaak. Oké, dus je hebt wel je research gedaan. Nou, je hebt wel gezegd, nou weet je, met mijn recept probeer ik me wel te onderscheiden van de rest. Jawel, precies. Ja, oké. Nou, ga je nou een pannenkoek voor ons bakken? Want het is wel jammer dat we het niet kunnen eten. Dus dat is wel... Ik kan je niet zeggen wat ik ervan vind. Maar we gaan wel kijken hoe je het bakt, zodat we in ieder geval die instructies live van jou hebben kunnen krijgen. Ga je gang. Begin met je pannenkoek. Oké. We zien hoe dat gaat. Hij is nu al bezig te verhitten. Oké. Ik ga mijn best doen, want hij is een beetje beperkt. Oké. Ik zal je maar niet vragen naar je recept, want het is jouw geheim. Ja, dus de ingrediënten staan wel op de verpakking geschreven. Ja. Recept verschilt ook. Ja, maar het gaat ook om een beetje verhouding, toch? De verhouding van wat je erbij doet. De verhoudingen spelen een heel grote rol. Ik denk dat mijn pan al een beetje heet is. Een beetje boter. Smeren. Iets heel belangrijks. Pan moet niet te diep zijn. Anders wordt het moeilijk om de pan te flippen of om te keren. Ja. De pan moet niet te zwaar zijn. Want anders bij de volgende lood is de temperatuur al helemaal naar beneden. Oké, hier een fles. Ga je fles uit, schenk het. En dan verplaats je deeg naar alle zijden van je pan. Oké. We gaan een klein beetje zetten. Ja. Het is inderdaad wel gewoon makkelijk als je gewoon kan schenken, no? Dat vind ik wel. Is goed, ja. Ik eet niet zo vaak pannenkoeken, maar ik begrijp wel het gemak van dit product, dat het kant en klaar is. Dat wel. Is kant en klaar, ja.
Ja, Dus hij is nu even bezig te bakken. Is een Ja. normale kookplaat hoor. Dus ja, ja, hij is aan het bakken. Hij is aan het Oké. bezig. Dus als hij een fout die men maakt, zolang men haar of zijn die heeft geschonken in die pan, dan willen ze het al gelijk keren. En moet hem even 5 minuten zo ongeveer laten. Zodat hij even kijkt tot die rand bruin begint te worden. Ja. Mag je dan omkeren. Oké. Je Yes. product heet Stoe, dus dat vind ik wel een hele grappige naam. Heeft natuurlijk afgeleid van jouw naam. Ja. Maar wat ben jij van plan om dit product verder de markt in te brengen? Zo, op basis van aanvragen van mensen. Ik Ja? heb zelf mensen in Nederland gehad die gezegd hebben dat ze dit product in de winkels willen verkopen. En zo zie ik dat dit een exportproduct kan worden. Oké. Natuurlijk moeten we nog even zitten met de houdbaarheid, want ik gebruik geen converteermiddelen om het langer houdbaar te hebben. Ja, oké. En als dat wel in orde is gemaakt, dus krijg ik die optie van het BOG, dan kan ik het wel laten exporteren. Ja. Zo wordt het wel een exportproduct. Oké. Want Nederland is een pannenkoekenland, het Caribisch gebied, Amerika. Dus ik Ja, twijfel niet hierover. ja, oké. Eh, Nee, dus je hebt zo zie je, Ogrichawan Boom Corona heeft een nieuwe uitdaging en een nieuwe mogelijkheid voor jouw ontwikkeling voor je gebracht. Jawel, klopt Oké. helemaal. Is je pannenkoek nog niet klaar? Kijk, hij begint al bruin te worden. Even Een nog een beetje beetje. aan de rand, no? Oké. Ja. Maar waarom heb je die blender eigenlijk gebracht voor ons? Dus die blender heb ik gezet eigenlijk om... Ik zou eigenlijk het hele proces hier laten plaatsvinden, maar Oh, oké. het gaat een beetje te ingewikkeld zijn. Maar waarvoor ik de blender nu heb, als je als klant vindt dat je toch eieren wil hebben in je deeg, dan schenk je dan een beetje deeg in een blender. Je neemt 2 eieren, neem de helft, dus je 1 ei. Zet dan aan. Ja. Oké. Want je hebt van die mensen die zeggen van het moet eieren hebben, dus eieren zijn niet verplicht. Probeer hem zonder eieren. Ja. Kijk, dit is het. Gescheurd hoor. Zo ga ik jullie verwijzen. Oké. Is het? Ja. Even nog laten bakken. Ziet eruit als een Andere kant. echte pannenkoek, Orig. Ja, het is een echte pannenkoek. Ik weet het, ik plaag je een beetje. Oké, ik ga hem overschenken. En heb je daar een pan op. Oké. Very nice. En nu mag je hem natuurlijk decoreren met van alles en nog wat om het recept spannender te maken. Ja, dus ik gebruik dit soms. Ja? Een beetje strawberry erop. Ja. Oké. Nou, ik Maar vind het jammer niet, dat we hè, niet, als- ik vind het jammer dat we niet live daar zijn. Anders hadden we nu een lekkere pannenkoek met strawberry kunnen proeven van je hand. Maar goed, we gaan uitkijken naar het product. Mag ik je heel erg veel succes toewensen met je toekomstplannen voor dit product. Ik vind het heel mooi dat je dit in de afgelopen tijd hebt ontwikkeld. Dus ik zou zeggen, keep up the good job en succes met het proces verder. Oké, heel hartelijk dank. Ik vond het heel bijzonder dat u mij benaderd heeft op Facebook. En het was eigenlijk het is een goede opportunity. Onze En, ondersteuning. ja, ik vond het gewoon geweldig hoor. Heel hartelijk dank. En Oké. be safe. Graag gedaan, jij ook. Hopelijk. Oké, Thank you. bye bye, succes. What we need is a little Q-time. Stusu, dus als u dit product in de winkel ziet, we hebben in deze aflevering ook een paar leuke tips gekregen over hoe we onze pannenkoeken kunnen bakken. Maar dit is natuurlijk het product van een jonge Surinamer die heel ondernemend bezig is geweest in de coronatijd en daarmee een nieuw product op de Surinaamse markt wil brengen. Dus, wilt u hem ondersteunen? Check Stusu in de winkels of anders op Facebook waar u hem kunt vinden. Heeft u genoten van deze aflevering van Q-Time? Hartelijk bedankt voor het hebben willen kijken. Tot de volgende keer. This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire. Wij doen elke dag ons best om het beste te presenteren via Supreme TV. Hopelijk geniet u ervan. If so, subscribe, like en share. Wauw. Schat, je hebt gelijk. Keerpelani hun nieuwe website is nu nog makkelijker. Ik ben letterlijk de hele dag erop. Onze website is vernieuwd, so click it anywhere or anytime.
Hallo, goedemiddag. Goedendag, spreek met de driver van Keppelani. Hey, we staan bij u voor de deur. Click it. Anywhere, anytime. Roy, ben nog steeds bezig? Oh, sorry.